Nou, dit zit dan in de doos. En dan zitten nog connectors bij. Connectors zitten erbij. Dus zo is hij goed. Ja. Dus dit is de plus die ik nou heb. Maar vorige week hebben we dit gevonden. Ziet er wel professioneel uit zo, hè? Hoppa. Kijk, dan vliegt hij gelijk naar de 20 ampère plus. Het is klaar, Fred. Het is klaar, ja. We hebben een shunt tussen gezet. Goedemiddag deze middag. Ik ben net gedoucht. Ik ben druk met mijn buitendeuren bezig. Ik heb deze kant klaar. Die zitten helemaal in de hoogglans. En deze die heb ik helemaal geschuurd vandaag. Dus die heb ik net afgespoeld. Dus die ga ik morgen lakken. Ja, en dan moet er ook hetzelfde als deze. Een laagje of 7 overheen. Dus ik ben nog een paar dagen bezig. Maar wat heb ik samen met mijn buurman Fred heb ik zonnepanelen besteld. Zonnepanelen bij Temu. Zonnepanelen waren rond de 130 euro. En van die steuntjes was 50 euro. Dus voor 183 euro gaan wij zonnepanelen plaatsen. Het is namelijk zo, Anita en Fred, die hebben wij leren ankeren. En als ze naar de haven gaan zijn ze 20, 30 euro kwijt. En als ze nu met zonnepanelen voor anker kunnen blijven liggen, dat overdag ook oplading is. Ja, dan scheelt dat toch een 20, 30 euro per dag. En dan kan je lekker wel uit eten. Ik ga even naar Fred toe. Ik had gisteren allemaal dozen binnengekregen. Die heeft Fred gisteravond bij mij van dek afgehaald. En dan gaan we eens even kijken wat er allemaal in de dozen zit. Dus op naar Fred. Hey Fred. Hey Erik. Ben je dek aan het boenen? Nou, het is bizar. Maar ik moet hem helemaal boenen. Heel die boot moet gebloed worden. Ja? Ja. Bizar. Maar ja, we gaan eerst wat anders doen, toch? Ja, we gaan eerst wat anders doen, ja. Wat heb je allemaal gehad, Fred? Een hele doos met al dit spul. Ja. Dus je kan hem even los neerleggen. Dat is een mooie witte. Mooie witte. Ja. Een beetje in... En dan zo'n ding erbij, invoer. En doorvoer, maar daar heb je er maar één van nodig, hè? Ja, eentje. Ik ga het ding eraf halen, die lomp. Ja, maar normaal heb je er 2 nodig als je 24 volt hebt, hè? Nee, als je 1 24 volt. En 12 eigenlijk ook natuurlijk. Nee, 12 je hebt 2 niet. kabeltjes, ja, dat koppel je ze ook door, hè? Ja, maar dat doe je aan dek dan. Wij moeten in serie gaan koppelen voor 24 en anders zet je ze parallel. Oh, jij hebt 24 volt? Ja. Oh, jij bent natuurlijk elektricien. Ja, ik heb daar geen verstand van. Dus dit kunnen we even los neerleggen en dan zo'n paneel er los op even leggen. Ja? Kijken dan. Ja, dat is prima. Nou, dit zit dan in de doos. En dan zitten nog connectors bij. Connectors zitten erbij. En er zitten beugeltjes zitten erbij. Ja. En schroefjes. Maar die gebruiken we niet omdat we... Dat is nog RVS ook, joh. En dan... maar die beugeltjes, deze gebruiken we niet. Want we hebben die andere, hè? Ja. Dit zijn die panelen. Ja. En er staat dan op die panelen 16,5 volt. Ja. En hier staat dan zeg maar 100 watt. Ja, en dan die 16,5. En dan die is ampère, hè? 6,6 geeft hij. En dan 6,6 geeft hij ampère. 16 volt geeft hij, dat is max. 16 volt, 16,5 ja. Geeft hij, ja. Dus dan kom je totaal aan 12 ampère oplading als de zon goed schijnt. Ja. Oké, maar dan hebben we hier 2 kabels. Ja, dus de ene gaat van de ene paneel naar het andere paneel. En die andere gaat dan naar binnen toe eigenlijk, een soort van. Oh. Zo moet je het zien eigenlijk dan. Oké. Ja. Ja, wat een aansluitschemaatje erbij, hè? Ja, dan staat hier plus en min ergens. Oh, hier, plus en min. Ja. Dus net bij een accu, je zet de min aan de plus. Ja. En andersom ook. Dan krijg je dus eigenlijk 24 volt. Oké. Zo moet je het. Hetzelfde als 2 12 volt accu's maak je 24 volt 16. Ja. Dat is met die panelen hetzelfde eigenlijk. Oké. Ja. Hebben we hier aansluitingen? Ja. Eén is panelen. Dit is voor de panelen dan? Ja, die andere is voor de accu. Dit is de accu en wat is dat? Dan kan je verlichting eventueel van je boot zou je er nog iets op kunnen zetten dan.
Oh, direct zeg maar. Direct, ja, direct kan er nog iets op. Maar je kan ook je telefoon opladen. Ja, een telefoon opladen is 2 keer 5 volt, Ja? 1 ampère of zoiets stond erop volgens mij. Ja, Ja, dat is 5 volt. ja dan kan je dus je telefoon opladen of wat je wil. Oh. Je cam kan je er ook mee opladen dan, of niet? Ja, hey, tuurlijk. Je kan Die alles. is ook op USB toch? Ja? Ja, die kan er ook opladen. Ja. Oké. Nou, deze moet er even af. Zo komt die, Fred? Zo zou die moeten komen, ja. Oh, hier zit een plus op, zie je het? Hier staat het erop, plus. Ja. Er zit vanzelf hier wat min op, ja, nou dat is prima. Zo, Ja. die. Ja, de min. Ja. Nou, deze moet aan elkaar. Deze. Ja. Deze wordt hier aan. Ander plus. Nou, zal ik het even vasthouden? Ik zou meer dan 20 volt moeten meten erop. Ja. Ja. 36 volt meet hij. 36 volt. Ja. Oké. En die vormt hij dan om naar, zeg maar wat, 24. 28. Nee, 28 moet hij. Ja. Zoiets. Want als ik hem nou even andersom doe, dan geeft hij min. Ja, dan geeft hij hij de min. min verkeerd. Dus zo is hij goed. Ja. Dus dit is de plus die ik nou heb. Ja, Dus dit is de plus. Dus daar hou ik de plus van, Dus zie jij de min. als ik die, dus die zou ik hierop kunnen zetten dan. Ja, dit is de plus. Even een striphangetje pakken dan. Maar stiekem wisselen. Nou, heel mooi. We hebben stroom. We hebben al overspanning, dus dat is altijd goed. Ja. Dit is de plus, hè? Ja. Nou, ik heb hem even gereset. En je ziet nu dat hij 25,4 volt geeft. En je ziet ook dat de batterij laadt. Ja. Op 25,4. En nu gaan we nog even zoeken of we kunnen vinden of de ampère Ja. kunnen zien. Nou, wat jij doet, Fred? Ja, moet het doen zo, ja. Maar ja, die accu's zitten stampend vol. Ja? Maar dan heb je een minder lading. Ja, klopt. Ook met een dynamo. Als je een dynamo gaat meten, met een Ja. lege accu geeft hij de volle power. Dan Ja. wordt hij gewoon heet, die dynamo. En als je een volle accu hebt, Ja, er zit een laadstoomregelaar in, een overspanningsregelaar zit erop. ja oké. Op een dynamo, maar zit hier als het goed is ook in. Hij mag natuurlijk niet een accu vol Nee. blijven douwen. Nee. Wat gewoon een omvormer of een Victron maakt niet uit Ja, wat die merk. stoppen er ook mee. Die gaat druppelen. Nee, die gaat druppelen. Als die accu vol Ja, is, ja. een bepaalde spanning hebt, gaat hij Ja. een soort druppellading doen. Ja. Ja, 26 heeft hij, 26,1. Ja, dat zit verschil in. Ja, maar hij laait wel. Hij laait volgens. Ja. Ja? We gaan even ampère meten. Ik heb even alles opgezocht. Ja. Dan moeten de rode. Deze die haal ik er even af. Van de plus. Ja. Ja. Hierop zetten. Ja. Ja. En dan moet die zwarte weer op de plus. Ja. Ja. Ja, dat gaat niet. Nou, voor vandaag gaan we er even mee stoppen. We hebben ze even vastgelegd. Morgen gaan we kitten. Morgen gaan we kitten. Oké. En schroef. Fred, het is vandaag genoeg geweest, hè? Dus, Ja, het is mooi geweest en alles werkt eigenlijk dan. ja, Het is alleen nog eventjes netjes vastzetten toch? ja. Maar eigenlijk is het... Eigenlijk stel ik er niet veel voor natuurlijk. nee. Het setje is compleet, alles zit er eigenlijk bij. Ja, we hebben alleen nog een shunt besteld, hè? Dat kunnen we monitoren. Die was €33. En we waren 180 kwijt voor de panelen en de oplader. Ja. Dus dan ben je totaal ongeveer €210 kwijt aan zonnepanelen. Compleet, met shunt, alles erbij. Alles erbij. En die steuntjes, de hele, Ja. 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 En je hoeft niet meer naar de haven. Dus het scheelt. Hè? Anders moet je walstroom hebben. Dus het scheelt sowieso al 20 of €30 per nacht. Dus als jij die zonnepanelen, die heb je gauw terugverdiend. Ja. Hè? Ja, als je voor anker kan leggen en je hebt Ja. stroom genoeg voor je accu's op te laden. Ja. Maar het zonnetje moet wel schijnen natuurlijk. Het moet niet sneeuwen en regenen. Hè?
Nee, dan gaan we niet varen. Nee, maar met mooi weer dan Ja, nou, wij kan je gaan nog niet overblijven makkelijk, ja. morgen weer verder. Ja. Doei. Nou, wel mooi. We hebben alles uitgemeten. Maar even kitten. Nou, even de panelen opmeten. We hebben hier plakketjes gedaan voor de kit. En we hebben zon. Dat is beter. Ze doen het gelijk. Nou, we hebben hem even afgeplakt. Til Fred het luik op en dan zal ik even kit eronder spuiten. Het heeft helemaal niks te houden, hè? Ja, maar die lijm van tegenwoordig, die lijmt toch als een jekko, hè? Als we dan hier over de hoek hebben, dan is die afdruk goed. Ja. Dan weet je dat. Maar is heel goed. Jij ook? Ja. Die bende, die plakband erop. Als je het laat zitten, dan hang je er echt aan, hè? Ja, die zit erop. Je had beneden nog wat gedaan, hè? Ja, mijn kabeltje is weggewerkt even. Een stukje Kijk. door het plafond. Hallo! Hallo. Je zit ook de hele tijd hier, zo. Oh, je hoort hier. Ja. Nou, hier zit hij. Hij doet het ook, hè? 26,2 of zo. Dat geeft aan 26,2. 26,2 heeft hij, ja. En we zijn trouwens een dag verder. En je legt niet aan de walstroom meer, hè? Nee, ik heb hem sinds... Nee, gisteren Ja? middag. 2:30 of zo. Oké. Ik had hier een gootje, joh. Ik had hem hier zo op het plafond Ja, je hebt gehaald. daar een gootje gemaakt, dan is het kabeltje zo Ja, weg. dan gaat hij daar recht naar beneden. Ja. En dan is hij opgelost. Nou, mooi. Maar ik had die kabels even wat lengte gegeven, dus ik moest ze even terug in die groot houden. Nou, we hebben ze de panelen erop. Die andere doen we vanmiddag even, maar dat is hetzelfde als deze. En dan komen we over een week even, gaan we weer verder. Want dan krijgen we die shunt. Ja, die komt eraan. Dus dan filmen we verder en dan bewaren we deze video even. Goedemorgen, hè? We zijn een weekje verder. Ja, zoiets. Een weekje verder en wat hebben we binnengekregen? Een batterij charger. En daar zit een shunt bij. Nou, en die shunt die hebben we een beetje verbouwd. En dan gaan we aansluiten. Je moet wel zorgen dat de winkabels allemaal goed zijn. En nou, ik ben benieuwd. Want dan kunnen we de accu gaan meten, Fred. Als het goed is wel, ja. En er zit een heel boekje bij. Omhoog. Heel boekje bij. En nou ja, wij kunnen dat wel lezen, toch? Ja. Chinese Nee, maar er zit Engelse gebruiksaanwijzing bij. Ah, Engels en... En Gaat eens eventjes... even kijken hoor. Een stukje kabel zoeken. Kijk, hier zit alles in. Kabel zoeken. Kijk, hier staat goede gebruiksaanwijzing. Allemaal in het Engels. Die komen er wel uit. Hier zelfs de instellingen staan erop. Dus dan kunnen we dadelijk de accu's gaan monitoren. Helemaal mooi. Wat zit je nou met die draadjes? Die moet je aan elkaar solderen zo niet. Ja, dat kan ik niet. Ik heb hier een soldeerbout. Dat moet ik wel Ja. doen, hè? Hij moet even warm worden eerst, hè? Zal ik het doen, Fred? Maakt niet uit. Ja. Nou, ja, mag jij filmen? En dan neem ik deze, En Fred. daar moet je beet houden, hè? Hier moet ik een puntje bij vasthouden. Ja, daar moet je beet houden, ja. Dat is goed voor je vingers. Nou, doe maar even boven de asbak er al niet. Hier is de asbak, hè? Oh, maar geen zwart. Hier wordt die bruin ervoor nemen dan. Nou, zal ik eerst even, eerst even tinnen? Ja, eerst even tinnen. En niet tinnen. Ja, hier. Oké. Ah, die zal wel heet, hè? Dat gaat Zal ik snel. het alweer eens doen, die of die? Ja, maar nou wel die druk even voor tinnen, mij. die is koper. Dus ja. Zal ik die even Hé, tinnen? ga jij nou maar. Ga die even tinnen ook? Even een beetje lager, Fred. Dan zit dadelijk alles op je vloerbedekking. Dan is hij ook vertint.
Ja, wit maar op wit, ja. Ja, alles. Oké, dat was die dan. Nou, dan hebben we alles netjes aan elkaar zitten. Hè? Ja. En dan moeten we aan de andere kant hetzelfde doen. Lekker deze. Oh, ik zie maar een blauwe. Nou, Fred, doe even een beetje tapen. Dat is een beetje ouderwets, hè? Vroeger deed het altijd zo, hè? Vroeger, ja. Dat is echt ouderwets tapen, ja. Tegenwoordig solderen ze volgens mij niks meer, maar het is wel de beste manier. Ja, voor die dingen, dat werkt ook wel goed natuurlijk, maar die hebben we nou niet. Van die minuscule krimpkousjes, weet je wat ik bedoel? Ja. Even een aanstekertje erbij en dan Ja. dat werkt nog. We hebben een kabeltje eronder zitten. UTP-kabel was het, geloof ik, hè? UTP, ja. Dan gaan we hem even. Internetkabel is het eigenlijk. Deze die moet ook mee. Deze moet ook mee. Even die even naar beneden zien te krijgen. Ja, mooi. En dan komt die andere, die komt er een soort van naast, hè? Dat is de bedoeling van wel, ja. Later. Nou, deze krijg je hier. Ja. Die komt later hier. Ergens Ergens. erin gezaagd, denk ik. Ja. Maar dan kunnen we dit weer dichtgooien, hè, Fred? Ja, ik ken dat dan mooi dicht. En die weer een verdieping zakken dan. Die moet naar beneden. Oh. Zo dat dat gat groot genoeg is dan. Maar. Voor mijn connector. Ja. Oh, dat is te klein. Hè? Dat is te klein. Te klein. Ja. Nou, Dus, er is geen andere weg. nee. Dat denk ik niet. Nou, even een gaatje boren. Hier. Waar wil je hem hebben, Fred? Ja, moet nog even komen kijken mee. Ja, maar hier. Daarnaast. Ja, dat weet ik in die zonnepaneelenkabel komt. Nee. Ja, die zit erin. Oké. Dan komen we even nog een verdieping halen. Nou, Fred is toch even aan het prutsen met zijn draadje. Maar vorige week hebben we dit gevonden. Een luchtfilter. En hebben ze, die luchtfilter hebben ze hier weer ingezet, hè Fred? Ja, hebben ze het Ja. in elkaar gefritseld. Ja, en toen zijn wij weer gaan zoeken op, waar was het? Temu hebben we dat gehaald. En toen kwamen wij deze filter tegen, Fred. Ja. Dit is een origineel luchtfilter. Die kan je ook uitwassen. En wat betaalden we? 7 euro. 7 euro. 7 euro. Voor een filter, luchtfilter, uitwasbaar, voor de DAF. Maar dit luchtfilter hebben we in ieder geval besteld. En 7 euro. Het ziet er helemaal super uit. Eventueel zouden we die er dadelijk ook even op kunnen zetten, Fred. Hè? Je hebt toch, Even kijken. je hebt toch niks te doen? Even kijken. En dan hebben we er maar gelijk 2 besteld. Want wij wisten niet wat de kwaliteit was, maar Temu. Luchtfilter DAF. Volgens Fred alleen het klemmetje kost al 7 euro hier, hè? Als je roefverstaal zo'n ding gaat halen bij een watersportzaak, denk ik dat je voor een roefverstaal een slangenklem, dat je al 7 euro bij bent. Ja, en dan hebben we een filter erbij. Ja, die zit er gratis bij. Ja? Ook op mijn... Ik heb hier de shunt, Fred. Kijken waar mijn lamp is. En je hebt nodig sleutel 13 en sleutel 17 2 keer. Nou, even de min losmaken. Kijk waar die zit hoor, die bout. Nou, we hebben even de sleutel uitgezet. Voor de veiligheid. Ik heb geen vonk. Nee. Oh, nou heel kleintje. Heel klein vonkje. Niet Ja, maar je hebt altijd kleine verbruikers nog staan, hè? Ja, even kijken. Ja. Dan moet dat ding. Nou, het zit
We zijn erover uit in het naseizoen even alle kabels een beetje anders maken. Fatsoeneren. Ja, want dit is een beetje, Drama. een beetje Soort van. bijgebouwd en Door van iedereen en wat. Even kijken. Ja, een gekke kabeltje moet ik hebben nou, hè. Die hangt hieronder ergens al. met die stekker erin van die shunt. Even kijken waar die is. Had ik al, dacht ik, naar beneden gedouwd ergens. Ja. En die zat met de sleufjes omhoog, hè. Ja, sleufjes naar boven. Dan dacht ik al, dit doet weinig, maar sleufjes naar boven. Nou, die Erin? zit aangesloten, ja. Ja, Zal kastje hij wat doet moeten het. doen? Ja, maar hij doet het, ja. Kijk, hij geeft dezelfde spanning als daar. Ja, Hij geeft lading aan. hij is aan het laden, zie je. Ampère, wat geeft hij daar nou? 100% geeft hij. Ja, 30. 100% 30. Ampère. Uur. Ja. 27,7 volt, 0,5 ampère in de plus, zie je? 0,5 ampère in de plus, waar haal je dat vandaan? Hier. Hier staan, nu kun je je ampère plus zien, zie je? Ja, even kijken hier. Hij geeft 100%. 27,6 plus 0,43 ampère. Ja. Oh, de plus, in de plus is dat. In de plus, ja. Ja. Want dat zijn die panelen nu aan het laden. Ja, de wolstroom is eraf natuurlijk. Ja, de omvorm ga ik eens even aanzetten. Ja. Dan gaat hij waarschijnlijk de min in, denk ik. Het luik even dichtgooien, Erik, is dat? Ja. Die is handig, maar hij doet wel wat, ja. Dat ding. Nee. Kijk, hier zat de luchtfilter op. Dus Even gaan we kijken of deze gaat passen. Het is een beetje ruim nog, hè? Oh. Stond nog een beetje. Ja, maar je kan hem naar elkaar draaien, hè? Ja. Hij zit erop. Ja, dan kunnen we hem aandraaien. Je ziet er wel. Ziet er wel professioneel uit zo, hè? Dat is zeker, ja. Daar zit dan. Ja. Vast is vast, hè? Ja. Ja. Nou. Even kijken. Ja, het is namelijk zo. Deze slang, dat is zeg maar die kan je gewoon bovenop leggen. Dat is de kattendamp. En de kattendamp wordt weer opgezogen door het filter. Hè? En dat filter verbrandt al zeg maar weer de kattendamp, de motor. Maar zo is prima. Dan, deze nu mag gerust zo liggen. En dan zuigt hij het op. En dan wordt het weer verbrand. Een mooi filter voor 7 euro, Fred. Ja, dat zeker, ja. Hebben we nog een reserve ook. Oké. Dat is beter als dat gepruts wat er zat. Ja. Nou, maar goed. Dan zit het vast. Nou, maar mooi. Nou, hij zit in het rubber natuurlijk, hè. Ja. Ja. Maar dat andere filter, dat was 250 euro. Om bij die de te dealer. kopen. Even wat Ja. van de Mercedes. En nu, Gaasfilter dan, ja. hoppa. Zo, Ook gebeurd. ook weer gebeurd. Die Victron helemaal. Ja, die Victor ondergaan, ja. Dit stond naar boven. Ja. Ja, die brandt groen. En hij zal er wel. Die Die- sleutel die staat in principe niet aan. Die, had boven, die andere heb ik spanning ook. Die andere boven is ook nog, hè? Ja, die geeft dit dan. Ja. Maar die zet ik nooit aan, want er staat op de motor. Oh, dat is de motoraccu, zeg maar. Ja, dit is. Ja, je hebt altijd de Motoraccu staat altijd uit. Ja, Die doe ik echt alleen maar varen, gaat die aan. oké. Oké, nou dan is die. Nou, dan heb je hier een... Nou, even kijken. Ik heb al gegeven dat ding. ja, hij zegt nu dat hij vol is. Oh, hij geeft heel. Ja, natuurlijk die Victron gaat aan. 27,4 geeft hij. En dan geeft hij zonnepaneel ook, maar die geeft ook helemaal vol aan. Kijk, hier. Maar dan geeft hij nu voor verbruik aan, nog steeds plus. Hij geeft plus 16... Ja, iets minder wordt het. Maar die koelkast slaat net aan. ja. Dat zou kennen, hè? Dat hij iets minder Ja. is.
En dat is niet 1 ampère, is het, of is dat licht of zo? Oké. Ja. Watt, hij geeft watt. Oh, is dat verbruik watt? 27. 2 punt. Dat is licht. En wat is die 30 ampère uur? Dat is denk ik de inhoud van jouw accu. Of 300? Ja, kan. Zou die accu 300 ampère zijn? Ja, die accu's zijn 2 keer 150 of zo. Ja. 125. Kijk, maar nu kunnen we het verbruik af gaan lezen. Want de walstroom is er nog uit en hij blijft in een plus ampère staan. Ja. Want het lampje gaat een beetje snel uit. Ja, maar dat is natuurlijk Maar dat is bezuiniging. misschien een instelling. 27,5 volt, hij geeft hetzelfde dan. Maar nu kan je je plus en min en je accuverbruik kan je zien. Ja, ik weet niet wat dit is nog. Hier, dit. Wat zijn dat voor dingetjes? Ja, UI, PC. Zijn dat ook drukknopjes? Nee, toch? ja maar dat staat in het boekje. Nee, oké. Maar we kunnen- zal het 300 ampère zijn die accu, joh? Ik zou dat kennen. Maar als jij nou, want nu zeg maar, staat er niks aan hè? Ja, die omvormer. Ja, maar als jij nou je boiler aanzet, Oh ja, dat ken ik wel. dan kunnen we even Ja. kijken, want dan zou die in de min zeg maar, Nu staat de boiler aan. Ik gebruik 700 watt. ja kijk, nu zie je min 26 ampère staan. Dus nu gaat die 26. Oh, kijk, de accu gaat naar Kijk. 29,9 gelijk. Ja, En een 711 watt haalt hij nu weg. ja. Die Nu kan- boiler. Ja. Zie je? En want nu Ja, gaat hij ja. 99. Laat de boiler maar even aan. Dan kunnen we even monitoren Wat hij of uitspoort. dat die gaat zakken. Maar ampère uur, Dus nu- is dat verbruik 29 ampère uur? Zal hij dat verbruiken? Ja, Uit die omvormer trekt hij dat, uit je accu Nee, natuurlijk. ja. Of zou dat kennen dan 700 watt? Ja, die boiler is 700 ja, watt. ja Ja. die trekt hij nu 700 watt. Ja, met de rest heb ik niks aan staan. Ja, de Nee. koelkast. Maar dat Nou. is net iets meer dan 700. Die 60 watt Ja, misschien van. maar we laten hem nu even 10 minuten staan. Die trekt 10 die minuten 28 staan. ampère weg. Dus die Ja, boiler. want nu gaat hij snel zakken, zie je. Ja, Maar laten we hem even zakken tot 95%. ja. En dan zetten we de boiler uit. En dan kunnen we ook zien wat de zonnepanelen gaan laden. Oh ja. Want als die natuurlijk 100% is, doen die zonnepanelen niks. Nee, een Dus- dynamo doet ook niks van je boot. Nee, dus laten we hem even staan. Dus hij is nu 28 ampère uit je accu aan het trekken. Ja, Per uur. Maar Ja. dat komt puur van je dingen vandaan. ja, 705 watt. Ja, en ik weet niet wat die 29,4 is. Ja, dat weet ik Dat ook weet niet. ik ook niet precies. Maar we laten hem even... Maar dit klopt wel precies, de wattage. ja, Dus hij werkt wel met die shunt, wat jij zei. Ja. Hoe zit hij dan via de min? ja. En hij geeft 24,7 nog. Kijk, hij is nu 97. Hè? Ja. En dan gaan we straks even kijken. Kijk, en die zonnepanelen geven een hogere spanning aan. Ja, Die geven 25 aan, maar die is aan het laden ja weer. die zonnepanelen die zijn aan het laden. Die zijn wel aan het laden, ja. Kijk, die zijn aan het bijladen. Maar als we straks de boiler weer uitzetten, dan kunnen we ook zuiver zien wat de zonnepanelen doen. Nou, we zijn weer terug. De accu staat nu 80%. Hè? 79%. Dus we kunnen nu de boiler weer uitzetten, Fred. Oh, de koelkast hier staat nog te snorren. Hij staat nou De boiler gaat even 79%. uit nou dan. 79%. En nu gaat hij laden. En hoeveel gaat hij nu laden? Hij gaat nu laden 2 ampère. En dan heb je nog gebruik van je koelkast, hè? Die staat nog aan nu. Die staat nog aan. En die Victor dan. Die doet altijd nog wat kleine dingetjes. Hè? Ja, Ja, je hebt altijd kleinverbruikertjes. maar hij blijft in de plus staan. Nu wel, ja. Dus die 79% van die accu, die zal in wezen... Oh, wij gaan naar het... Ja. Ja, hij is nu aan het laden. 2 ampère laat hij. Zie je dat? Ja. En het verbruik is nu 51 watt. Ja, Dat zou dus... dat is je koelkast. ja, maar er staan ook dingetjes op, hè. Er staan Ja. wat klokjes en rommeltjes op. 22 kleine dingetjes. Oh, dat weerstationnetje staat erop. Oh, de dingen zie ik nog aan staan. Die digitenne ding zit dan. Ja. Dat moet eigenlijk uit. Ja, eigenlijk moet je alles uitzetten wat stroom gebruikt. Ja, eigenlijk wel, ja. Even wachten, ik ga dat ook weer even uitzetten, dat ding. Ja, ik doe die stekkertjes er eigenlijk normaal wat uit, maar dat ding is zo saai aangegaan. Het zijn allemaal kleinverbruikers eigenlijk. Ja. Ja, die zit uit. Ik heb hier wat stekkertjes zitten nog. Ja. Televisie staat erbij en Ja. kleine dingetjes. Ja. Ja, die haal ik er.
dat zijn wel Normaal haal ik dit er altijd uit, alleen als ik tv kijk doe ik ze erin. Ja, dat zijn sluipgebruikers zijn dat. Ja. Die moet je wel uitzetten. Ja. Ja, En dan hebben we nog een elektrisch wekkertje achter en hier een elektrisch ja, wekkertje. maar dat zal niet zoveel gebruiken. En een cameraatje dingetje. Ja. Maar nu, Had hij weer iets minder. kijk wat nu, heb ik een oplading van 2,5 ampère. Ja, en gebruik is nu nog 2 seizoen. Ja, die koelkast rijdt nog steeds. Ja. Die moet even dadelijk stoppen. Ja, maar die koelkast heb je altijd aan. Ja. Hij laait nu 2,5 ampère. Ja, mooi hè? Dus hij zit gewoon in de plus. Ja. Maar Fred, wat ik net tegen jou zei, nou gaan we de motor even starten. Gaan we even kijken wat je dynamo, of we die ook kunnen meten. Wat erin gaat, zeg maar. Want we hebben nu 2,4 ampère, maar als we de motor erbij zetten, dan moet het meer worden. Hoppa. Kijk, dan vliegt hij gelijk naar de 20 ampère plus. Ja. Hij staat nu stationair, nu doet hij niet veel. Nu doet hij 4 ampère. Ja, maar als je hem hier heb je zo hoog zitten hier. Maar je kan hem stationair wat harder zetten. Kijk. Beetje harder. Ja, zo is goed. Ja. Ja, dan had ik naar 26,8. Ja, maar kijk, ik heb hier een oplading van 20 ampère, Fred. Hier. Nu heb je een plus die van accu's 20. stonden net op 79. Ja, dan dat zat zijn hier nu- weer op 80. We zijn nu weer aan het laden. Maar je hebt met je motor heb je natuurlijk nu. Oh. Kijk, we lopen al naar de 30 ampère toe. Als je aan het varen bent, dan doe je natuurlijk je accu's laden. Kijk, hij gaat naar 81 al, die accu. Ja? En hij stond net op 79. Ja. Dus nu gaat hij in een paar dingen gaat hij alweer de lucht in. Ja. 23, 24 ampère. Ja. Maar nu. Maar 600 zoveel watt geeft hij aan, maar dat is Ja. dat het, geeft hij dat verbruik of het laden dan? Nee, dat is laden. Zet de motor eens uit, Fred, nu. Ja. Dan gaat hij gelijk weer zakken. Hij staat op 27 volt hier. Ja. Ja, motor weer uit. En nu gaan we nog wat testen. Ja, Anita, Ja? wil jij de walstroom er weer in douwen alsjeblieft? Ja. Dan gaan we kijken wat hij gaat laden aan de walstroom. Maar nu geeft hij verbruik 53 watt. Ja, de laatste stroom die zakt nou weer. Ja. Kijk, nu gaat de Victron bij. Ja. En nu gaat hij... 25 ampère laden, 26. 27 ampère laten walstroom, zeg maar. Ja, de spanning komt overeen met hem ook zo'n beetje. Ja. 27,4. Ja. Ja, want de motoraccu's, die geven aan. Ja. Ja, maar dat zijn de motoraccu's. De startaccu geeft nu 27,0. Ja, maar die is vol. Die zit vol. Ja. Maar dit zijn de gebruikersaccu's. Nou kennen we... Maar hij geeft al vol aan. Kijk op die zonnepanelen ding. Ja. Staat het accu'tje erbij. Die Ja. geeft nu al helemaal vol weer aan, eigenlijk al. Ja. Maar hij zit Ja. op 80%. Hij moet even een beetje gaan... Maar die Man. 700 watt. Nou, het werkt allemaal. Helemaal mooi. Haalt die Victor om. Ja, ik lust wel wat te drinken, Fred. Doe mij maar koffie. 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 Dan kunnen we ook even kijken wat de koffieautomaat Ja, die zal wel, wat die doet. lekker snorrelen. Nou, koffieautomaten zijn altijd een beetje de grootste gebruikers, hè? Hoor maar, dan gaat die Victor nog knorren. Kijk, nou dan heb je al min 60 ampère, hè? Ja. Ja, Ja. dat is het, hè? Ja. Want dan je ziet gelijk ook de procenten zakken. Maar ja, dat is maar even, hè? Nou, ik ben helemaal
ik ben helemaal tevreden. Nou, we zitten lekker op het achterdek. Het is klaar, Fred. Het is klaar, ja. We hebben een shunt tussen gezet van €33. Ja. En we zijn wel even bezig geweest, 2 uurtjes, 3 uurtjes. Ja. Maar hij zit ertussen, alles zit aangesloten, zonnepanelen zitten erop. Dus eigenlijk hebben we voor €250 zonnepanelen. En we kunnen monitoren wat we Uit de accu trekken. uit de accu trekken. Dus En wat hij oplaadt. Helemaal mooi. Die namen van je motor heeft hij ook al. Dus die ja, moeten we aan hij draaien. geeft alles kan je nu Ja. zien. Dus nou ja, wij zijn er klaar mee. Ja. Vond je dit leuk? Geef Ja. een duimpje. Hè? En abonneer. Helemaal toppie. Ja? Ja, Jullie kunnen lekker gaan varen. yes, yes. Je kan lekker off-grid gaan liggen. Ook dat. Dus nou ja, geef een duimpje, abonneer en tot de volgende keer. Hè? Ja. Doei. Doei doei. We can go by land or by sea. Ooh, me and you, it's all